It's Onktime. Let's start the show. Welkom bij Breek de Week. Het zomerseizoen is gestart en dat staat traditioneel altijd in het teken van de festivals. En een van die festivals is het Fairy Tale Festival, wat plaats gaat vinden dit jaar voor het eerst in Posterholt. En daarover gaan Vicky en, wie was de tweede, Pascal, dadelijk van alles over vertellen, want we zijn heel benieuwd. Zeker, en we hebben nog meer entertainment onderwerpen in Breek de Week. Een van de dingen waar we het over willen hebben vervolgens is het jubileum van het Paradies in Roermond, want die bestaat 25 jaar. En dan heeft u vast wel eens gehoord van Cantarode. Ja, het festival voor koren. En dat gaat dit jaar voor het eerst plaatsvinden in Roermond. En ook daar gaan we veel aandacht aan besteden. En we sluiten af met een item over Algezo. Want het festivalseizoen staat weer voor de deur. En we gaan het hebben over de Roermond Pride and Walk en nog veel meer. Dus, welkom. Ja, en welkom mensen. Het Fairy Tale Festival. Ja. Voor het eerst in Posterholt. En wat is jullie taak daarin? Nou, wij zijn eigenlijk de organisatoren van het Fairy Tale Festival. Is wel voor het eerst. We waren heel lang aan het denken van, ja, wat kunnen we nou doen? En we hebben bedacht, laten we het Fairy Tale Festival organiseren. En wat dat dan precies inhoudt. Dat is wel een verrassing. Dat is inderdaad een verrassing. Ja, we zijn benieuwd. Ja. In het persbericht staat een combinatie van een fantasy fair en een landgoed fair. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou, het is heel leuk om verkleed te komen, zeg maar. Dat is het fantasy gedeelte. Je mag in je favoriete fantasy kostuum komen. Je mag ook gewoon als je zelf komen. Dat kan ook een soort fantasy zijn. We hebben heel veel... ja, natuurlijk. Zeker. Ja. We hebben heel veel ook fantasy kraampjes. Waar dus heel veel handwerk, schilden gemaakt worden. Voor kinderen ook. Die kunnen dus ook een schild maken. Ja, maar dat is voor jong en oud. Voor jong en oud is het, ja. Precies. Waar kwam de behoefte vandaan? Nou, wij organiseren het festival op Kasteel Aarwinkel. Kijk. En Kasteel Aarwinkel organiseert ieder jaar wel een festival. En we wilden eigenlijk gewoon eens iets nieuws proberen. En toen zijn jullie daarvoor benaderd geworden? Of heb je zelf het initiatief? Daar zijn wij zelf het initiatief voor genomen. Samen met Peter de Haas, eigenaar van het Kasteel Aarwinkel. En zodoende zijn we eigenlijk gestart. En voor jou? Ja? Nou, ik heb zelf wel ervaring met het organiseren van evenementen. Oké. En dit jaar had ik toevallig niks. En toen had Peter mij benaderd. Zo van, nou, als je toch niks hebt dit jaar, vind je het dan leuk om bij ons iets te komen doen? En dan zijn we met gesprekken begonnen. En langzamerhand ontwikkelde het idee zich om deze combinatie te doen. We wouden eerst alleen een landgoedfair doen. Ja, dat is al best wel veel. Hè? Klopt. Dus hadden we nou zoiets van, we willen eigenlijk wat extra's. Want dit is er nog niet, hè? Zover als we weten, Midden-Limburg zeker niet. Nee, Noord-Limburg is wel iets, maar in het zuiden ook niet volgens mij. Dus het wordt... Dat hele cosplay, dat fantasy-achtige, en misschien kunnen jullie dat eens toelichten voor de mensen die er niet weten wat dat is. Dat heeft te maken met verkleden, personages, maar het is veel meer dan dat. Ja, men gaat echt in de leefstijl zitten van hun personage. Bijvoorbeeld, je hebt ook... die komen als time travelers, hè? Dat zijn de steampunk groep bijvoorbeeld. Ja. En de steampunk groep, dat zijn een soort time travelers. En die gaan ook helemaal verkleed als een soort steam, met stoomapparaatjes aan de slag. Maar hun leven ook daarna. Mooi. Het gaat heel ver, hè? Want het kunnen personages zijn, ik heb even gegoogeld, uit de films, manga's, sprookjes. Ja. Binnen de fantasy heb je verschillende stromingen. Het kunnen mensen zijn die een idee... je hebt verschillende stromingen. Hè? Ja. Dat cosplay, dat betekent eigenlijk kostuum spelen. Ja. En dat kan ook Star Wars zijn. Hè? Dat is ook in een rol stappen. In een rol stappen, in een rol stappen. Of je gaat in Harry Potter stijl. Of als heks bijvoorbeeld. Hè? Ja, want we hebben nu Fairy Tale, dus ik verwacht wel veel elfjes, of niet? Ja, tuurlijk. Elfjes en prinsessen en dat soort dingen. Precies. Ja, zeker, dat past erbij. Ja. Maar dat is iets wat jullie ook zelf aanspreken, want jullie zijn nu ook in een bepaald karakter. Ja, we zijn redelijk verkleed. Maar... Kun je daar wat over vertellen? Nou, ik ben een beetje als een mystery verkleed. Van wat is dat dan wat je aan hebt? Dat kan van alles zijn. Ja, misschien ga ik op het festival wel heel anders. Misschien ga ik wel als Graf Dracula of zo. Of, dat kan, hè. Of niet als een prinses, maar dat zou ook nog kunnen natuurlijk. Maar, maar dat komt ook voor, hè. Dat mensen de crossplay-achtige. Hoe zit dat voor jou? Want je ziet er nu prachtig uit.
Ik heb er totaal geen ervaring mee. Het is voor het eerst? Ja, Mooi. ik ben gaan googlen en ik vond het helemaal geweldig. Ja. Dus ik denk, dat wil ik ook wel. Ja. Het is maximale vrijheid. Hè? Je kunt zijn wie je wilt. Wie je bent. En je kunt je vertonen zoals je wilt. Ja. En het is natuurlijk ook een heel vriendelijk thema, Ja, natuurlijk. zeg maar. Natuurlijk, ja. Wat jong en oud aanspreekt. Juist. Ja. Er zijn ook heel veel onderdelen voor de kinderen. We hebben een kinderkermis en er worden verhalen voor verteld in de trouwzaal. Dus het is voor de kinderen is het ook Dus heel het leuk. kasteel staat ook open. Het is niet alleen Gedeeltelijk. buiten. Het gedeelte staat open, Een ja. gedeelte staat open. Ja. Oké. Want jullie hebben een paar dingen typisch van de sluier opgelicht, maar het gaat om 100 muzikanten, figuranten en Ja. acteurs. Juist. Dus echt gewoon Heel een groot. groot festival. Ja. Ik bedoel, als je het de eerste keer doet, moet je ook meteen een goede indruk maken. Want anders hoef je het de tweede keer niet meer te doen. Dat is waar. Je moet het meteen klopt. goed neerzetten. Ja. Ja, En is het nou ja. zo dat die mensen die op bezoek komen, dat die dan ook allemaal verkleed moeten zijn? Of Nee, dat hoeft niet. mag dat, maar hoeft het niet? Ja, het is sowieso het achterste gedeelte is een landgoedver. En dat is decoratie en kunst en ambacht. Ja. Ja. Dus het voorste gedeelte is meer fairytale en het achterste is een landgoedver. Ja, dus wat we gewend zijn met kunst, inderdaad, dat Ja. mensen daar Ja. ook kraampjes kunnen bezoeken, Ja, ambachten kunnen zien, neem ik Ja. aan. Ja, Ja. dat is mooi. op alle tweede gedeelte. We hebben in totaal 70 standhouders. De helft Oké. is fairytale en de helft staat aan de achterkant. Dus voor mensen die dan dat cosplay doen, die kunnen daar ook nog zoeken naar outfits of wat Ja, kunnen ze daar daar hebben we vinden? heel veel van. Ja. Ja. Wat Heel vinden veel. ze daar? Ja. We Ja, maar- hebben iemand uit Portugal. Ja. Portugal, die komt met hele mooie kostuums. Kijk, En ja, we hebben een medeproeverij bijvoorbeeld. Mede, dat is een honingdram. Dus het zijn echt wel de aparte dingen die je normaal niet ziet, die daar komen. en heel uiteenlopend zo te Ja. horen. Ja, heel Een divers. reiki massage kun je er ook nog krijgen. Ja, ja. Ja. Wanneer vindt het plaats? 25 mei. 25. Zondag 25 mei. Ja, van hoe laat tot hoe laat? Dat is van 10:30 tot 6 uur. Oké. En is er een programma ook met voortreders? Of is het, We hebben een programma Ja, Ja, waar de- kunnen ze dat vinden? op de website van Kasteel Aarwinkel. Ja. Ja. Dus gewoon kasteelaarwinkel.nl. Oké. En dan klik je op Fairytale en dan komt het hele programma, kun je dan zien. En wat is de entree? De 7,50 in de voorverkoop, Ja. 8,50 aan de kassa. Ja, Maar mensen dan ben je de hele dag onder de pannen. dan de kaartjes van tevoren bestellen, zou ik zeggen. Zou ik ook We hebben jullie een heel Ja. ambitieus programma, wat ik al zei, heel groot opgetuigd is van alles te zien en te horen. Ook het Roermond Ja. Symfonieorkest, Het een big ja. band. Nou, er is van alles te Ja. doen En en er te is een beleven. Piperband uit Piperband Venlo. Ja. Dat is echt een hele goede band. We hebben een band die maakt klezmermuziek. Maar bijvoorbeeld bij het verre gedeelte komt ook een stevige rockband. En een dame die juist heel verschillend ook. dromerig zingt. Ja. Ja. Dus En dat is echt- hoeveel mensen verwachten jullie nou? Dat is altijd een gevaarlijke Ja, vraag. dat is een- Jullie hopen natuurlijk op gigantisch aantal. Ja. Ja, nou voor de eerste keer dan laten we... Het is gewoon een gok, je weet het gewoon Ja. niet. Ja, Je het is weet- lastig het is heel inschatten. lastig Het moet ook inschatten. altijd groeien. Ja. Maar ik Ja. denk Maar rond de dat... 1000 zou toch wel al Zou wel, voor te beginnen. ja. ja, dat, Ja. dat moeten we toch wel kunnen Ja. aantikken. Ja, want de Ja. voorverkoop is wel goed op het lopen. Dus Ja. het loopt al... Ja. En Fijn. de Libanese kookworkshop die zit eigenlijk bijna al vol. Ja. Want dat doen we ook, want dan kunnen mensen gewoon een workshop volgen om wat gerechtjes te maken. Dat gebeurt namelijk ook in het kasteel, in de keuken. Onder Mooi. in het kasteel. Kunnen ze een kijkje in de keuken super nemen. divers. Ja, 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 Ja. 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 Mooi. Met hoeveel organiseren jullie het? Want z'n dat is geen drieën. kleinigheid. 3. Met z'n Met z'n drieën. drieën. Knap En mensen. dan hebben we nog een petje aantal af. vrijwilligers die ons ondersteunen in het Ja. geheel. Want zonder vrijwilligers Gaat niks tegenwoordig. gaat niks. Nee. Ja, daar zijn we heel dankbaar voor, dat die vrijwilligers er zijn. Eén ding hebben Fijn. we misschien nog niet aangestipt. Dat zag ik in het persbericht. Er is ook een speciaal programma voor de kinderen. Hè? Ja, dat heeft hij gezegd. Oh, dat heeft Dat hij heb ik gezegd. Ja, zelf. ja, ja. Schande. Er is heel veel te doen voor de Ja, kinderen. heel Ja, veel. ja, ja. Nee, precies. Daarom Ja. juist. Omdat Ja. er heel veel gedaan wordt. Ja. Goed Dus we hebben mee. kinderkermis hebben, we hebben het voorlezen voor de kinderen in de trouwzaal van het kasteel. Er is een heksengebeuren bij in het badhuisje en dat is helemaal verstopt. Dus je hebt ontdekkingsreizigers nodig, die moet je dan over het landgoed overal heen leiden. Naar al die verstopte plekjes. Ook de waarzegster, die vind je niet In de pipowagen. In de hè? pipo- in de Pipowagen, pipowagen, ja, maar die is ja. helemaal verstopt. Dus dan moet je echt... Spannend. gaan zoeken. Ja. Ja. Ja, Dus dat wat- is je heel moet veel goed te doen zoeken. ook voor kinderen. Ja. Dat Nou. is echt voor jong en oud. Knap. Ja. We zijn heel benieuwd en heel veel plezier. Dank Veel je wel. succes, maar Dank dat je. zal zeker goed komen. Oh ja, absoluut. Dank dat jullie over wilden komen vertellen. Dank je wel. Oké.
Voor heel veel senioren in Roermond is het een begrip, maar misschien nog niet voor iedereen. Het Paradies in Roermond. En intussen bestaat het al 25 jaar. Een activiteitencentrum waar van alles te doen en te beleven is. En daarvoor zijn een paar mensen aangeschoven. Ine van der A en René Sarton, hartelijk welkom. Ine, om met jou te beginnen. Misschien kun je kort uitleggen wat het Paradies is en wat ze doen. Hoe is dat eigenlijk begonnen bijvoorbeeld? Ja, het is een centrum waar senioren altijd naar binnen kunnen, zeg maar. En waar van alles te doen is voor senioren. Dat is 25 jaar geleden begonnen. Toen was er eigenlijk behoefte aan een soort club voor senioren. Een plek in de stad waar die gewoon binnen konden lopen, een kaartje konden leggen, konden biljarten. En waar ze met elkaar konden praten en waar het gezellig was. En zo van het een is het op het ander gekomen, want dat biljarten is er nog wel steeds. Kaarten is er ook nog wel, er wordt gebridged. Er zijn, wat heb je, een of andere... Kruisjas. Ik ken het zelf niet, maar dat is er dus ook. Maar verder zijn er heel veel extra activiteiten. Je kunt bijvoorbeeld tekenen, daar kunnen we misschien dadelijk iets over vertellen, schilderen. Je kunt lezingen volgen over allerlei interessante onderwerpen. En dan zoeken we eigenlijk ook vooral naar onderwerpen die voor senioren heel belangrijk zijn. Hè? Dus dat heeft te maken met gezondheid, maar ook met hobby's, met dingen die je kunt doen. Want ook activiteiten echt in beweging komen, dat gebeurt daar ook. Hè? Je bent ook met bepaalde sportelementen bezig. Een soort gym, voor ouderen. Dat wil dus niet zeggen dat je allemaal op een stoel zit en wat beweegt met een bal of zo, dat niet. Je bent wel allerlei oefeningen aan het doen. Alle spieren breng je los. Maar het is natuurlijk iets anders dan in een echte sportschool waar je allerlei apparaten hebt. Hè? Ja, dus een heel divers aanbod. Het heeft zich ontwikkeld eigenlijk vanaf het begin tot nu. Hoeveel mensen zaten daar in het begin waren er in het begin die daar gebruik van maken en hoe zit dat nu? Heb je enig idee ermee? Ik zou het echt niet weten. Ik denk wel dat er heel veel mensen komen. Het waren 700 in de week. Ja, 700 mensen in de week ongeveer. Ja. Maar in de coronatijd is het natuurlijk heel erg achteruit gegaan. En daarna hebben we echt moeten proberen om heel veel mensen weer opnieuw naar het Paradies te krijgen. Want als eenmaal dat stigma hebt van niet te dicht bij andere mensen, dan blijft dat langer hangen eigenlijk als dat er gebruikelijk was. Ja. Maar we zitten nu weer op ongeveer 700 mensen per week. Oké, dat is behoorlijk indrukwekkend. Ik weet nog jaren geleden, toen zeiden ze 50 plus, dan ben je senior. En tussen, je gaat zelf ook al lachen, die tijden zijn een beetje veranderd. Wat zijn die mensen die bij jullie komen? Kun je iets zeggen over leeftijden of achtergronden? Er zijn allerlei leeftijden. Kijk, als je het alleen over senioren hebt, waar het voor bedoeld was vroeger, toen was je eigenlijk al vrij jong senior. Tenminste, als ik het 25 jaar geleden bekijk, want dan werkten mensen tot de jaren 60. En veel vrouwen werkten helemaal niet, die waren gewoon thuis. Maar in de loop van de jaren is die leeftijdsgrens natuurlijk opgetrokken, wanneer mensen met pensioen gaan. En de senioren van nu, dat zijn niet meer de senioren van vroeger. Hè. Vroeger, ik weet dat mijn oma, die zat altijd in de stoel met de benen een beetje zo uit elkaar. Zo zat ze zo van te kijken. Wat zal ik eens gaan doen? Wie komt er langs aan het raam kijken van, komt er nog iemand voorbij? Mm-hmm. Maar de senioren van tegenwoordig, ook al gaan ze met pensioen, veel hebben een caravan of die hebben ergens een plek waar ze een vakantiehuisje hebben. En die gaan er nog op uit. Of ze zorgen ook vaak voor kinderen, maar ook weer voor ouders soms als mantelzorger. Hè? Ze zijn eigenlijk veel actiever en meer betrokken dan vroeger eigenlijk, zeg je. En dus die activiteiten die zijn er dan wel speciaal gericht op die senioren. Maar een interessante lezing, dat mag ook iemand komen volgen, van 30. Dat maakt allemaal niet uit. Ja. En hoe zit de organisatie in elkaar, René? Zijn het alleen maar vrijwilligers of zitten er ook professionals bij? Nee, we hebben sinds enkele jaren een eigen manager. Die is fulltime in dienst. We hebben een assistent van hem die een aantal uren per week in dienst is. En sinds kort is iemand die vanuit de schoonmaak ook bij ons in dienst gekomen. En er is nog iemand die krijgt betaald, die krijgt een vrijwilligersbijdrage. En die werkt dus ook een aantal uren per week. Mm-hmm. Ter ondersteuning van de manager meestal.
En voor de rest vrij inloopbaar, toch? Hè? Iedereen mag vrij inlopen. Ja, iedereen mag vrij inlopen. En hoe wordt het bekostigd? Wacht, misschien even nog zeggen. Een stuk of 80 vrijwilligers, anders weten we die. Hè? Ja. Dat is wel de belangrijkste groep waar we draaien. Ja. Want die draaien eigenlijk eigenlijk de actieve dienst. Hè? Dus je hebt elke morgen en middag zijn er groepjes vaste vrijwilligers die een dienst draaien. Eentje zorgt voor de bar, eentje is gastvrouw, één de receptie. En die worden dus ondersteund door de manager en door de 2 hulpkrachten. En wat dat betreft is het natuurlijk nodig dat we heel veel vrijwilligers hebben. Maar ook die worden steeds ouder. Ja, als we nagaan dat onze oudste vrijwilliger 96 jaar is. Dat is natuurlijk een leeftijd waarvan je vroeger zou zeggen van dat is niet meer mogelijk. Ja. Maar zij zorgt dus nog steeds als gastvrouw voor onze bezoekers. Ja. Dus het is zeer succesvol, zeer divers en het zit goed in elkaar en het loopt. Jullie bestaan nu 25 jaar. Als je terugkijkt naar die 25 jaar, kun je daar wat krenten uit die pap halen? Wat zijn nou bijzondere gebeurtenissen geweest? Nou, wat bijvoorbeeld altijd interessant is dat er al zo vanaf het begin een beetje tentoonstellingen zijn gehouden van meestal van schilderijen van kunstenaars. Dus er is altijd een kunstaspect erbij geweest. En er zijn nogal wat gangen in het Paradies. Je kunt eigenlijk een hele mooie carré maken. En dan heb je genoeg ruimte om allerlei zaken tentoon te stellen. Dan kunnen mensen dus doorlopen langs die kunstwerken. Ja, die kunnen daar langs lopen. En op dit moment is er dus ook zo'n kunstexpositie. En dat is dus van de mensen die daar al jaren in het Paradies zelf aan de gang zijn. Met schilderen, met aquarel of met acryl. En die komen daar elke week bij elkaar, een paar uur, en dan schilderen ze. En, is dat dan onder begeleiding van iemand? Of ja, dat is onder begeleiding begonnen bij allebei. En één groep die heeft nog steeds begeleiding. En de andere groep die is zichzelf aan het begeleiden. Want die hebben nou al zo lang, zeg maar, die begeleiding gehad. Al. Ja, die begeleiden elkaar. Dus die geven elkaar commentaar, die stimuleren elkaar. En ja, dat is ook wel grappig eigenlijk. Maar het is ook een hele hechte groep, omdat je dan, dat is meer van die activiteiten, dat je heel vaak vaste groepen krijgt, toch? Ja. Mensen die zien elkaar elke week en die letten op elkaar. Zo bijvoorbeeld een breiklub, die dan, of haken die daar elke week komen. Dus ik had het over die aparte dingen, die hoogtepunten, dieptepunten, noem maar op. Dat zijn eigenlijk dat soort dingen. Er vormen zich eigenlijk groepjes mensen die door de tijd heen dingen blijven doen. Ja, en ze houden elkaar in de gaten. Hè? Dus het is... dat heb je bijvoorbeeld, ze noemden net die coronatijd, maar dat is ook een tijd geweest dat met name senioren het heel moeilijk hadden. Hè? We kunnen dat nog wel herinneren, dat in het begin mochten we helemaal niet naar buiten. Ja, goed, senioren waren ook verhoogd kwetsbaar, dus dat is iets voor te zeggen, maar het was niet leuk. Er waren hele tragische omstandigheden. Ja. En toen zijn er toch heel veel mensen die elkaar zijn gaan bellen of gaan appen, om toch in contact te blijven met de buitenwereld. Want het is voor heel veel mensen toch een hele eenzame tijd geweest. En toen het weer begon met dat het weer mocht. Eerst allemaal op 1,5 meter afstand. Kan ik me nog herinneren, ook in het Paradies. Het was bijna niet te doen. Was ook strepen op de vloer en zo? Nee, dat niet. Op de trappen buiten wel. Ja, en dan is het toch langzaam gelukkig weer een beetje normaal geworden. En zijn de mensen ook allemaal heel blij dat ze gewoon weer terug kunnen komen. Ik kan me voorstellen dat als je zo lang met elkaar zit, dat er ook niet alleen groepjes ontstaan, maar misschien ook wel relaties ontstaan. Ja, die ontstaan er ook. Ja. Vriendschappen. We hebben op de zaterdagmiddag bijvoorbeeld een dansmiddag. En daar ontstaan ook wel eens relaties. Ja. En dan komen de mensen echt vanuit Heerlen, komen mensen zelfs om hier deel te nemen aan die activiteit. En wat is dan de reden dat ze helemaal vanuit Heerlen komen? Ja, dat het nergens anders meer is. Voor senioren speciaal met ook de muziek die zij mooi vinden. Ja. Dus live muziek. Er is iemand die speelt en zingt. En dat is altijd heel gezellig. Ja, het moet natuurlijk gefaciliteerd worden. Ja. En dat kan niet overal. Nee. Je ziet ook dat dat steeds minder wordt. En dat is heel jammer. Ja, en dat is gewoon een hele gezellige ruimte, het Paradies. Als je er eenmaal geweest bent. Er zijn mensen die durven niet goed naar binnen. Die denken dat ze dan de eerste trede hebben om zeg maar een stapje verder te gaan. Want erachter, daar ligt toch een proteon. Verpleeghuis. Mensen, verpleeghuis. En die eigenlijk een beetje in de laatste fase van het leven zitten. Ja.
En we heten het Paradies, dus het is niet zo van, oh god, dan kom ik het Paradies en dat is de eerste stap voor het einde. Laagdrempelig, het is voor iedereen welkom. Ja, iedereen is welkom. Juist. En als je er eenmaal gewend bent en je bent er geweest, dan denk je, ja, waar heb ik me eigenlijk bang voor gemaakt? Want het is gewoon heel gezellig. Het is niet eng, mensen vieren het leven daar. Ja. Misschien kun je dat wel stellen. Ja, denk ik ook. Nou bestaan jullie 25 jaar, we hebben het even over gehad. Er is een heel programma opgezet vanwege dat 25-jarig jubileum. Misschien kunnen jullie daar wat dingen van toelichten. Want je zegt, nou, mensen die kijken, daar moet je zeker naartoe. Ja, nou, er zijn ik wil eerst even zeggen dat er een aantal activiteiten, bijvoorbeeld het optreden van Amber en Brit en het optreden van de Remunse Gijs, die zijn naar oktober verschoven. En dat komt gewoon omdat er op dat moment in de stad zoveel activiteiten zijn dat je gaat overlappen. Wat een hele leuke activiteit is de lezing van Wim Luinke. Die heeft een kalender gemaakt van Berhoera over, aan de hand van oude tekeningen heeft hij nieuwe tekeningen gemaakt. John Vaassen kon een lezing geven over de apothekers van Remun. Dan komt een heel leuk programma. De kinderen van basisschool De Stenenbrug van 3 groepen. En wat houdt dat in dan? Ja, die jong voor oud. En dat zijn dus de kinderen van groep 8, groep 5 en een combinatie van groep 1, 2. En die komen in het Paradies allemaal een Remons liedje zingen. En een Remons gedicht voordragen. En nou, misschien dat Amber Nelissen ook erbij komt, want die is momenteel muziekdocenten daar. En dat is dus heel leuk, want het zijn allemaal liedjes die de mensen mee kunnen zingen. Dus ik denk voor alle opa's en oma's die komen. We hopen dat die allemaal meekomen, de opa's en oma's. Ja, maar op dat moment zitten er tussen de 85 en 120 kinderen in het Paradies. Dus, met al die senioren erbij, dan is het knettervol daar. Ja, maar dat is wel heel erg leuk. Want juist het contact van jong met oud en dat die jonge kinderen dan ook nog in het Remons dialect gaan zingen. Ja, dat is voor de ouderen, dat lokt gewoon uit om mee te doen. Ja, want komende vrijdag, dan komen de kinderen ook, komen ze pannenkoeken brengen. Ja. En de ouderen die eten dan de pannenkoeken van de kinderen gebakken. Dus proberen ook een beetje kruisbestuiving te krijgen met jong en oud. Waar is het programma te vinden voor mensen? Het programma is te vinden op de website van het Paradies. Ja. En dat is paradiesroermond.nl. Dan kan je precies zien wat er allemaal ligt. Ja, dan kun je precies zien wat er allemaal gepresenteerd wordt. En op de afsluitende bijeenkomst is dan een receptie, waarin dus ook de oud-bestuursleden en mensen van de gemeente uitgenodigd worden. En er wordt een jubileumboekje uitgegeven, waarin dus de hele geschiedenis van het Paradies staat. En ook de huidige dingen beschreven worden. Mooi. Nou, dank voor jullie komst. Ja. En een heel mooi jubileum gewenst. Dankjewel. We hopen dat er veel mensen komen. Ja. Onze volgende gasten zijn Karel Kuppers en Joop Heuts. Zij gaan vertellen over Cantarode, wat altijd plaatsvindt in Kerkrade. Maar ze hebben ook regio-edities en dit jaar voor het eerst in Roermond. Welkom, heren. Welkom. Dankjewel. Wat is precies, voor degenen die het niet weten, Cantarode? Ja, Cantarode is een internationaal korenfestival. Sinds 2014 wordt dat in Kerkrade gehouden. Muziekstad bij uitstek, dat zal bij de meeste mensen wel bekend zijn. En er komen behoorlijk gerenommeerde koren uit de hele wereld en die meten zich onderling. En er is een duidelijke competitie aan verbonden. En er zal een winnaar uit moeten komen, ook dit jaar weer. En dit jaar nemen 11 koren deel aan dit festival, wat elke 2 jaar gehouden wordt. En is er dan een professionele jury of bepaalt het publiek? Nee, het publiek bepaalt het zeker niet. Het is geen songfestival, het is een professionele jury. Ja. Dit jaar iemand uit België, als ik me goed herinner, Duitsland, Argentinië en Nederland. En dat zijn meestal mensen die behoorlijk hun sporen verdiend hebben in de korenwereld. Hoe lang bestaat het al? Sinds 2014 heb ik me laten vertellen, want voor ons is het ook best nieuw. Ik heb ook moeten inlezen, maar het is een geweldig festival. Zeker als je als bezoeker daar een aantal keren aan hebt mogen deelnemen. Ja. De lat ligt hoog, dat kun je zien als je de deelnemerslijst ziet. Ze komen ook vanuit over de hele wereld. Is daar iets over te zeggen over de ontwikkeling over de afgelopen jaren en het programma wat nu op het programma staat? Ja, ik heb de keren dat ik er zelf geweest ben alleen maar een hoogstaand niveau gehoord. Ik denk dat de organisatoren, waar onze dirigent een grote karretrekker van is, dus Jon Ritten, steeds op uit is geweest. Goede koren bij elkaar halen om te laten zien dat koormuziek voor iedereen toch wel een heel fijn iets kan zijn.
En geen oombollige toestand zoals het vaak wordt afgeschilderd. Hè. Kijk naar ons, we zijn ook redelijk grijs, maar dat wil niet zeggen dat we niet jong van hart en jong van zang zijn. Hè. Nee, zeker. En zingen houdt ook jong. Dat houdt zeker jong. Ja, zeker. Doen jullie zelf ook mee? Nou, wij zijn blij dat laat ik het zo zeggen, wij zijn blij dat wij het regioconcert mogen organiseren hier in Roermond. Dit is het noordelijkste regioconcert van Limburg. Ja. En wij hebben daarvoor 2 bekende in ieder geval internationaal gerenommeerde koren. En dat is een Amerikaans koor. Jacksonville State University A Cappella Choir. Dat klinkt al heel erg interessant. Heel mooi, maar als je het zou horen, en ik heb wat muziek opgestuurd, ik weet niet of dat nog verder gebruikt kan worden. En het Kammerkoor Conservatorium Winterthur, ook dat is een gerenommeerd koor. En misschien goed om erbij te vertellen dat het meestal jonge mensen zijn. Het conservatoriumkoor is maximaal 30 jaar. En een universiteitskoor uit de US, dat is uiteraard ook een leeftijd die niet ver boven de 30 zal gaan en daar sterk onder zal zitten. Voor hun is dat een heel uitje, hè? Het is voor hun een heel uitje, maar je mag het wel als semi-professioneel beschouwen. Omdat ze natuurlijk nogal wat concerten verzorgen en de selectie om aan dergelijke koren deel te nemen natuurlijk bijzonder hoog is. De lat wordt erg hoog gelegd. Ja. Nou, wij als organiserend koor zingen daar dan ook inderdaad. Juist. We zullen ook een heel leuk repertoire trouwens. En wij zullen aan het eind van het concert samen met die 2 koren een enkele gezamenlijke werken zingen. Mooi. Dus dat, over welk koor hebben we het nu? De Koninklijke Roermondse Zang- en Muziekvereniging. Juist, ja. Ik heb nog een andere vraag eigenlijk, hè, want ze hebben dat festival in Kerkrade is gerenommeerd en bekend, hebben we het al over gehad. Die regionale koren, hoe zijn ze erbij gekomen om dat in Roermond te gaan uitvoeren? Hebben jullie zelf het initiatief genomen? We hebben zelf het initiatief genomen. En onze dirigent. Hè? De dirigent is de directeur van Cantarode. Het is een echte Kirchruitscher en die is er heel erg trots op. En we hebben het eerste gesprek gehad met de mensen van Cantarode. En toen zaten we nog met een klein financieel probleem, maar dat is inmiddels heeft de gemeente dat met ons samen kunnen oplossen. Mooi. En we wilden eigenlijk laten zien van ook in Roermond is een dergelijk regioconcert haalbaar. En we zijn ook heel trots dat we dat op die manier hier naartoe hebben weten te halen. Ja. Dan moet het natuurlijk allemaal nog plaatsvinden, 30 mei is 30 mei. Is er al nagedacht over de toekomst? Want als dit goed zou werken, dan zou het misschien wel herhaald kunnen worden. Of is het een eenmalig iets? Nee, we hebben in elk geval ook naar de gemeente toe aangegeven, als jullie interesse hebben. Het zou heel fijn zijn als wij ook in de volgende keer, over 2 jaar, ook later, weer gastheren van een aantal koren kunnen zijn. Want het lijkt me een feest om dat te kunnen blijven organiseren. Zeker. En als ik dan hoor die finale, dat is dan dus een samenstuk. Hoe oefenen jullie dat? Want iedereen is op zijn eigen plek natuurlijk. Hoe gaat dat? Dat zullen we moeten afwachten. Ja, dat moeten we afwachten. Maar we hebben een goede dirigent en er zal voor aanvang van het concert zal ook nog een korte gezamenlijke repetitie van die stukken plaatsvinden. Ja, heel spannend. Kunnen jullie al een tipje van de sluier oplichten wat dat gaat worden? Welk tipje? Wat voor tipje? Wat jullie gaan zingen. Wat we gaan zingen. Nou, dat kun jij beter zeggen. Eens kijken of we dat allemaal keurig op een rij hebben staan. De koren aan zich, die zingen best een heel, een wisselend repertoire. Het kan variëren van strak klassiek tot modern klassiek. Ik noem het modern klassiek. Moderne muziek, wat ik net ook al zei, moeten we niet à la Songfestival zien, maar er zijn een heleboel moderne koorcomponisten die prachtige muziek componeren. En Dion Ritt, onze dirigent, heeft het ook aangedurfd om dat samen met ons te doen. Dus ons koor is wat dat betreft ook in die zin redelijk modern als het gaat om de stukken die uitgevoerd worden. En breed in hun repertoire. Ja, en een heel breed repertoire. Mooi. En er zullen 2 Ierse liederen gezamenlijk gezongen worden van Engelse moderne componisten. De titels heel even kwijt. Maar, dat geeft niks. Wij laten ons verrassen. Dat zou heel fijn zijn. Jullie zijn welkom. Hè? Ja. Waar vindt het plaats? Ja, ook een heel bijzonder iets. Het is de Heilig Hartkerk in Roermond. Die bestaat dit jaar 100 jaar. En ze waren heel blij dat we op zoek waren naar een locatie. En ze zijn er ook heel trots op dat we in het kader van hun 100-jarig bestaan
daar als gast dit concert gaan verzorgen. Prachtig. Is het vrij toegankelijk? Helaas niet. Oké, dus men moet kaart halen. Het is een vrij kostbare aangelegenheid. Ik heb net al even aangegeven dat we zelfs bij de gemeente hebben moeten aankloppen. Entree is €12,5. Maar daar is wel nog een consumptie bij inbegrepen na afloop. En dat kan verder in de kerk allemaal plaatsvinden. Het gaat ook om een stuk ontmoeting. Hè. Zeker. Niet alleen tussen zangers, maar ook mensen die van koormuziek houden. Waar kunnen ze de kaarten bestellen? Kaarten kunnen besteld worden bij de leden van KRZN, bij de Poppendokter, al onbekend hier in Roermond. En ze kunnen altijd contact opnemen via de website van ons koor, wat dat betreft. Ik wil daar nog eventjes bij zeggen dat de Koninklijke Roermondse Zang- en Muziekvereniging, het organiserende koor, dat bestaat dit jaar 152 jaar. En wij zijn dus heel trots dat we dit eigenlijk mogen doen. Ja. In deze jubilerende toestand, dat is geweldig. Ja, het is mooi om mee te maken. Ja, precies. Uit hoeveel leden bestaan jullie? Ruim 60. Ruim 60, ja. Mooi. Nou, we wensen jullie ook een heel mooi korenfestival Cantarode toe. Cantarode regioconcert. Regioconcert Roermond. Nou, succes. Dank u wel. En we hopen jullie volgend jaar weer te zien. Dat we een volgende editie kunnen... Over 2 jaar dan. Hè? Over 2 jaar, mag ook. Ja, oké. Dank je wel. Voor de regenboogcommunity, nee, wat zeg ik nou? Voor iedereen in Roermond is het binnenkort een heel interessant festival. De Roermond Pride en de Roermond Walk. En daar gaan we over praten met Bart Cochet om te beginnen. En daarna met een paar andere mensen die aan tafel zijn aangeschoven. Bart, hartelijk welkom. Intussen bestaat het een aantal jaren, de Roermond Walk and Pride. Kun je voor de mensen die niet weten even kort samenvatten, wat is de Pride? En hoe zit het in Roermond? Ja, dat gaat vast wel lukken. Nou ja, heel kort. De Pride, de 3e editie dit jaar. Wat is dat eigenlijk? Gewoon een soort van festival waar dat je jezelf kan en mag zijn. Heel kort gezegd. Ja. Maar het is ook een demonstratie, hebben we begrepen. Ja, in theorie wel, ja. Dus enerzijds de walk zelf is de demonstratie. En dan heb je het parkgedeelte, of ja, moet ik zeggen, de village. Dus sinds dit jaar doen we het in het centrum. En daar is het dat we dan gaan feesten. Ja, het Kloosterwandplein. En daar zijn allemaal dingen te beleven. Er is muziek. Oh, er is een heel programma. Ja, net als vorig jaar. Kort iets over toelichten? Oh ja, ik denk dat er mensen genoeg zijn om een aantal zaken mee in te lichten. Maar we hebben naast onze walk en ons park eigenlijk, of ja, de village, hebben we enerzijds nog een themaavond over suïcide. Klinkt heel zwaar, maar het is wel belangrijk binnen ons thema. Dan hebben we nog de ecumenische dienst. Ja. En dan hebben we het avondfeest en we hebben nog een brunch op zondag. Toen de eerste editie was, toen hoopte je hier wel op. Hè? Dat het zo een vervolg zou krijgen en dat het zo steeds ieder jaar zou groeien. Juist, en partners en de samenwerking. En dat toen zaten we hier, ik denk 2 jaar geleden, zaten we Reggie en ik hier. Om dat te vertalen en te vragen. En toen zeiden we nog, hoe zou je de toekomst zien? Ja, en dat begint mooi roze te kleuren, zou ik maar zeggen. Ja, zeker. En laten we hopen, de toekomst, wat ik nu al vooruit zie, is 29, de Roze Zaterdag. Daar zijn we met mannenmacht mee bezig. Om die naar hier te krijgen. Dat is extra speciaal, hè? Want het 50-jarig jubileum van de eerste Roze Zaterdag vond hier in Roermond plaats, in 1979. Precies, de eerste Nederlandse waar een kleine stad groot in kan zijn. Ja, je moet ergens de kracht vandaan halen. Zeker weten. Reggie, jij bent de partner van Bart en al vanaf het begin ook nauw betrokken bij ALGSO en bij heel veel andere activiteiten. Wat drijft jou om dit te doen? Nou, kijk, wij denken in Nederland heel vaak dat we al behoorlijk ver zijn met de emancipatie van de LHBT. Maar de laatste jaren stokt die emancipatie heel sterk. Je ziet ook dat de acceptatie vermindert, vooral bij jongeren, gek genoeg. Je zou verwachten dat jongeren makkelijker zijn in het accepteren, maar dat blijkt dus in de praktijk niet zo te zijn. En dan blijkt toch weer dat we er toch verhouden voor moeten werken om de acceptatie te vergroten. Je hebt altijd een golfbeweging en je hebt ook altijd, het is niet iedereen. Het is een groepje mensen wat graag een grote stem laat horen. Hè? Dat klopt, voor een deel. Maar het is best wel zorgwekkend dat uit onderzoeken, van met name de GGD, dat juist de acceptatie onder jongeren
echt sterk verminderd is. Dat is heel opvallend. En daar moeten we zeker wat aan doen. Ja, het heeft ongetwijfeld ook te maken met de politieke wind die overal in het Westen waait, die we allemaal meekrijgen, waar een heel sterk conservatieve onderstroom in zit. Ja. Je zegt, we moeten daar meer op inspelen, meer activistischer aan de slag. En vaak zijn de activiteiten van AGSO heel positief betrokken, feestvieren. Noem eens een voorbeeld van iets wat jullie dan nu meer zouden willen inzetten. Om dat tegen te gaan of te verduidelijken? Nou, een van de dingen waar we eigenlijk sowieso al vanaf het begin mee bezig zijn de scholen. Wij bezoeken scholen om het thema ter sprake te brengen. Om te zorgen dat scholen aandacht besteden aan het thema. Dat doen we overigens niet specifiek alleen met betrekking tot LHBT. Maar we plaatsen het binnen het bredere thema van respect voor elkaar. Het gaat er niet alleen maar om dat LHBT's worden geaccepteerd. Het gaat er natuurlijk ook om dat iedereen respect heeft voor iedereen. Precies, ja, want het is niet alleen de focus daarop. Hè. Vrouwenrechten staan ook onder druk in deze tijd. Als je het plaatje breder trekt, zeker al die conservatieve beweging. Maar goed, jullie doen daar wat mee op scholen en zo. Ja. Want Bart gaf het net al even aan. Suïcidepreventie is ook een onderwerp waar jullie dan een bijeenkomst over hebben. Want de getallen binnen die doelgroep, jullie doelgroep, als ik het zo mag zeggen, die zijn dramatisch. Die zijn bijzonder dramatisch. Als je gewoon kijkt naar het aantal suïcidegevallen onder LHBT's, dat ligt vele malen hoger dan onder de algemene bevolking, percentueel gezien dan. Dat heeft natuurlijk al wel zijn redenen. Onder overigens transgenders liggen die aantallen nog hoger. En dat is natuurlijk ook, dat heeft zijn redenen. Als je ziet ook in de huidige klimaat, dat er heel veel agressie is ook en afwijzing zelfs gewoon van transgenders in de samenleving. Dan is het natuurlijk ook niet verwonderlijk dat de suïcidegraad onder transgenders nogal hoog ligt. Want die ondervinden ontzettend veel mentale problemen. Ja, ik kijk even naar jouw buurman. Is iets dat jij dat ook ervaart? Jullie zijn van de SOS, hè? Jullie komen bij elkaar regelmatig om activiteiten te doen. Ja. Is dat iets wat jij ook ervaart? Dat het klimaat verhard is en dat de verdraagzaamheid afneemt? Als je het moet samenvatten. Ja, het klimaat verhardt ontzettend, ja. Werken dat elke dag eigenlijk en we horen het op de GSO's in de gesprekken. Er wordt over gepraat en En waar gaan die gesprekken dan over? Over het algemeen, over algemene dingen kan het hoe je je voelt, hoe je bent. Noem maar op. Ja. Maar ook over hoe je bejegend wordt? Want het gedrag in de publieke ruimte wordt in het algemeen ook wat minder aardig. Met name in de steden. Als we bij elkaar zitten, we hebben meestal bij de bijeenkomst een thema, maar we hebben ook een gesprek daarna. En dan komen meestal de verhalen van de deelnemers. Dus die, ja. Het is ook lastig om daarover te praten natuurlijk. Hè? Onder elkaar niet. Dat gaat vrij gemakkelijk. Maar naar de buitenwereld is best wel moeilijk. Ja. En waar zit het dan in? Heeft het te maken met kennis, ervaring? Of dat mensen niet genoeg contact met elkaar hebben? De buitenwereld verhardt. En dat is een probleem. Ja. Terwijl als we met elkaar praten, wat jullie ook doen op scholen en zo, dat het een gezicht krijgt en iemand kent iemand, dan wordt het een heel ander verhaal. En dan wordt de acceptatie veel makkelijker. Ja, uiteraard. Ja. Dat is belangrijk, ja. En ik denk ook het feit van als je gewoon met lotgenoten samen zit, is het makkelijker om het gesprek te voeren. Dan als je met wildvreemden die weten waar je het over hebt. Juist, omdat je een soort van eigen ervaringsdeskundige bent, dan kun je met elkaar wel dat gesprek voeren. Ja, absoluut. Dat is misschien wel belangrijk om te kijken of je die brug kunt dichten, of dat gat kunt dichten, die brug kunt leggen. Ja, Annette, hoe kijk jij daar tegenaan? Want jij bent degene die dan de ecumenische diensten leidt binnen de festivals die het aankomen. Ik ga die niet leiden. Oh, je gaat die niet leiden? Dat dacht ik. Nee. Dat dacht ik. Ik denk, dat is vast iemand die heeft de brugfunctie. Nee, er zijn meer mensen die brugfuncties hebben. En wat ik gedaan heb is, eigenlijk, die ecumenische viering is vorig jaar in de AC geweest. Ja. En dat is
een omgeving die niet meteen dat je denkt van oh ja, daar hebben we een mooie ecumenische viering. Dus wat ik gedaan heb is de brug geslagen naar de Kapel in het Zand. Om eens te kijken of men daar open stond voor een ecumenische viering voor onze LHBTI-community. En dat is gelukt. Dus op de ochtend van onze Pride gaan we een stukje geloof, een stukje bij elkaar komen, vieren in de Kapel in het Zand met een ecumenische viering. Dat is een hele mooie entourage. En ook met mensen uit de wijk. Dat hopen we wel, dat er mensen uit de wijk komen. Kijk, het thema van de Pride is bruggen bouwen. Ja, precies. Dus dan maakt het niet uit welke kant je de brug doet, maar het komt van twee kanten. Ja, ja. Absoluut. Is het ook niet mooi dat eigenlijk bijna 50 jaar na de Roze Zaterdag, wat eigenlijk een protest was tegen bisschop Gijzen, dat we nu een ecumenische dienst kunnen houden in notabene een katholieke kerk. Ja, zeker. Ja, heel mooi. Ja. En zeker voor de Geesto staat dan, jullie zijn dan wat meer voor de jongeren, maar wij staan wat meer voor de oudere LHBTI-community. Die hebben dus al die restricties van de katholieke kerk meegemaakt om dan juist in de katholieke kerk met 2 voorgangers zo'n viering te houden. Ik denk dat dat alleen maar hartstikke mooi is. Absoluut. Ja. Maar hoe kijk jij dan als iemand die dat heeft meegemaakt, vanuit de tijd van Gijzen tot nu, hoe zie je die ontwikkelingen door de tijd dan, als het gaat om die acceptatie en om die als ik uit eigen ervaring spreek, dan denk ik dat acceptatie vooral van mensen van mijn leeftijd heel lastig is geweest. Omdat het gewoon, in mijn ervaring, werd doodgezwegen. En langzamerhand ben je zo sterk dat je denkt van, goh, nou wil ik er toch voor uitkomen. En dan zeker die ontmoeting met elkaar tijdens die bijeenkomsten, sterk je in dat gevoel van, oké, ik mag er dus zijn. Ondanks alles wat de katholieke kerk, mijn ouders, aan verboden hebben opgeroepen. En ik denk dat dat nog steeds heel belangrijk is in deze tijd, ook voor de oudere gay personen, om je te mogen laten zien zoals je bent. Dus we zijn vooral bezig om ons te laten zien op alle mogelijke manieren. En dus ook die combinatie, die brug naar de kerk bouwen, naar dat katholieke geloof, vind ik dus heel belangrijk dat dat plaats kan vinden. Ja, ik kan me voorstellen, ja. Zeker. Je hebt jarenlang moeten vechten voor je plekje binnen de samenleving. Precies. En het is heel jammer dat een bepaald soort stroming dat dan tegenhoudt. Ja, want op een gegeven moment denk je van, goed, dan kom ik niet meer in die kerk. Juist. Maar ik ben nog steeds bij die kerk betrokken. Ik ben vrijwilliger in die kerk. En familie zal erbij zijn. Ja, dus ik vind dat ontzettend belangrijk. Je zegt, ik laat me niet wegzetten op een eilandje, ik hoor erbij. En, nee, precies. Ik laat me zien. Ja. En ik mag er zijn, net zoals we allemaal. Absoluut, ja zeker. Ja. Even over die gay soos, want die bestaat ook al een tijdje. We bestaan dit jaar 10 jaar. Zij bestaan 5 jaar, dus we hebben dit jaar voor ons allebei een jubileumjaar. Mooi. Ja, dus... maar dat is het thema van vandaag precies. Iedereen heeft wat jubileumjaar weer op We hebben wat te vieren. Festivals en jubileum. En jezelf zijn dat ook, hè? De diversiteit binnen de verschillende festivals is mooi om te horen. Ja, absoluut. Maar in die 10 jaar, hoe heeft zich dat ontwikkeld? Als je kijkt naar ledental en belangstelling. Het is begonnen eigenlijk als klein groepje. Het is eigenlijk een burgerinitiatief ontstaan. Mensen kwamen bij elkaar omdat er behoefte was aan... toen de tijd werd het Roze Ouderencafé genoemd, om elkaar te ontmoeten. En dat is nog steeds eigenlijk het belangrijkste, dat we elkaar ontmoeten, dat we met elkaar het gesprek kunnen aangaan, dat we met elkaar leuke dingen kunnen beleven, maar ook serieuze dingen kunnen aangaan. En het is begonnen als een klein groepje en inmiddels zitten we boven de 20 mensen die gemiddeld op zo'n bijeenkomst elke maand komen. En zo kan je elkaar steunen en lief en leed delen natuurlijk. Precies, precies. Mooi. Precies. Ja, dank voor jullie komst. En wij zijn altijd bereid om jullie hier een podium te geven om erover te praten. Ja. Want er moet over gepraat worden, het moet gedeeld worden en het moet een gezicht krijgen. En een vriendelijker gezicht, mensen, kan ik me niet voorstellen. Ja. En er zijn heel zorgwekkende ontwikkelingen aan de gang, maar met positieve moed... Samen staan we sterk. Zeker weten. Ja. Hartelijk dank voor jullie komst naar de studio en veel plezier tijdens de Walk and the Pride en de andere evenementen. Dank u wel. Dit was Breek de Week. Weer een hele mooie Breek de Week met hele mooie gasten aan tafel. Dank voor jullie komst allemaal naar de studio.
Heb jij nou ook een mooi verhaal? Ken je iemand die een mooi iets te vertellen heeft of iets mee mag maken? Breng het naar ons toe en wij nodigen jullie hier van harte uit. Dankjewel voor jullie komst en tot ziens. Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en Brasserie en Adventure Golf Het Pakhuis.